Viviana Miedema en Sherida Spits binnen twee wichtige namen in het vrouwelijksvoetbal. Juster speelt het Nederlandse elftal op Woudenstein in Rotterdam haar vierde kwalificatiewedstrijd in Griekenland van plaatsing voor het WK in 2015 in Canada. Nederland stiert nu 3 wedstrijden op het tweede plak, maar zal eerst in de pool van 6 worden moeten om haar rechtstreeks te plaatsen. Een drege opjefte met Noorwegen als koprenner en verste deelnemer op het WK. Griekenland is maar een voetbaldreumers en mooi geen probleem wijzen van Nederland. Vooral mooi spits Viviana Miedema van Sportclub Heerenveen is het scorenvermogen van Nederland ten aan. De Santje had er bij haar club al 21 liggen en bij het nationale team 4 goals in 111 minuten. Hier scoort ze dan net, maar is het Lieke Martens die Nederland op de 1-0 zet. Kiepster Loes Geurts, blessure onder enkels, jocht dat het goed gaat. En dan begint het voor Viviana Miedema. De voorzet en daar kon Viviana Miedema, kopt die bal in, is onhoudbaar voor de kiepster van Griekenland. En daarmee 2-0. Ongevallen we links mooi Lieke Martens. Komt de voorzet en Viviana Miedema springt boven Jan en Alleman uit. En zorgt het voor de 3-0. Nederland wint met 7-0 weg van 3 goals van Viviana Miedema, spelen bij Sportclub Heerenveen. 3-0 voor Nederland, de tweede van Viviana Miedema. Ja, het gaat gewoon goed op het moment en ik heb vertrouwen. En, nou ja, hier zie je ook, hier krijg ik heel veel aanvoer. Bij Heerenveen krijg ik dat ook, wel iets minder natuurlijk als hier. Maar ja, ik word gewoon in scoringspositie gebracht en ja, ik ben spits, dus ik hoor ze erin te schieten.